ben ik weer. Ik ga nou net naar school en hier zijn ze alweer druk aan het werk. Hoi pap! Ze lopen lekker rustig door. Dat is wel fijn. Ze zijn ook heel vaak heel nieuwsgierig. Ja, en dat zie ik wel vaker als ik naar school ga. En de biggetjes die zijn nou weg bij de moeder. En dan gaan ze gewoon alles zelf doen. Ze hebben van de moeder geleerd waar ze moeten eten en drinken. Dus dat komt ook helemaal goed. Ze lopen heel vaak heel goed hoor, zoals je ziet. Dan zijn ze ook heel blij als ze zo rennen. Dat vind ik wel leuk om te zien altijd. Dit varken die loopt wat rustiger, maar dat is niet erg. En als die gewoon mooi doorloopt, dan weet hij precies in welke hok die moet. Want we hebben hekken klaargezet door de hele stal heen. Dan kunnen ze niet verdwalen. En dan weten ze gelijk de weg. En dat is ook handig voor de mensen die hier werken. En dat hebben ze allemaal geleerd van mijn moeder. Maar ze zijn net gespeend en dan moeten ze dat nog een beetje zelf wennen. Maar hun moeder heeft toen ze biggetjes waren al aangeleerd. Hè? Ja, wel mogelijk. Dat is wel heel handig van de moeder, want dan weet ze gelijk ja, wat ze eigenlijk moeten doen als ze eten willen. En ze hebben speciale brokjes omdat ze net gespeend zijn. En hier kunnen ze opduwen. Hebben ze ook van hun moeder geleerd. En dan komen de deze brokjes een beetje uit. Ik zal het zo laten zien. Deze kleine brokjes die komen er dan uit. En dat zijn de speciale biggenbrokjes. En dat, ze, ja, dat is speciaal om ze nog een beetje te laten wennen. En daarna krijgen ze grote brokjes. Net als hun moeder. En dit is die hebben hier ook een heel lekker lampje. Hij geeft warmte en dient als een soort nachtlampje voor de biggetjes. En ja, dat is wel heel schattig, want daar hebben ze gelijk wat mee. Ja, jij ook. Ze zijn echt hele lieve, deze.